Lang geleden, hier niet ver vandaan, woonde een klein prinsesje.
Prinses Aguilera was haar naam. Ze woonde met haar vader, koning Waldemar. Haar moeder, koningin Christina. En lakai Adam de Couragine. In een mooi kasteel met een lange oprijlaan. Prinses Aguilera was altijd maar alleen op haar torenkamertje en daarom ook erg vaak verdrietig. Ze huilde veel, had helemaal niemand om mee te spelen en deed wat kinderen leuk vinden. Dansen en zingen als haar papa en mama altijd maar bezig waren met hun dagelijkse koning- en koninginnendingen. Op een dag kwam de lakai haar eten en drinken brengen, terwijl de kleine prinses voor zich uit zat te dromen en dacht: ik zal wel eens voor de verandering een hele dag met papa, mama en de lakai willen zingen en dansen, in plaats van altijd maar eenzaam en alleen op mijn kamertje te zitten. En zo geschiedde het. Bij het vallen van de nacht raakte het prinsesje in een diepe slaap en droomde een mooie droom, waarin ze voor even kon doen wat ze zo leuk vond aan de prinsessentroon. Ze ging zingen en dansen de gehele nacht. Een lied, weliswaar met een treurig verhaal, maar met papa, mama en de lakai een dans zo mooi. Kijk maar even allemaal. Everyone thinks that I have it all, but it's so empty, living behind these castle walls, these castle walls. If I should tumble, if I should fall, would anyone hear me screaming behind these castle walls? There's no one here at all, behind these castle walls.
Oh, moet ik hier de hele nacht zo blijven staan? Ga je ook zwemmen? Ga je ook staan? Het is een keer afgelopen zijn. Ja, ik wil maar niet. Zo dan weer mooi. Zo. Dan doe het, doe het. Doe het. Oh. Oh. Ja. Opstaan. Wow, moet ik dit doen?